Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Fostens Renan Trangala Cotodansi, di frente ruto e barroco, con Reyereno, con Priscilla Tapu Fosten Fasi, Tapu son de 28 juli 2024. Boskopu, Puktonomisi Yasenta Derby, Dansi con Tapunare di Mata, con Priscilla Tapu Fosten Fasi, Masrandino Bernard nga variar osa Fukuku Magda, Bokufu, Big Time, Patrick Lawrence voor Slimpri City, Biggie Poku, Bas Berg en Friends, Sweet Thing, Corona Band. Bemoei u niet met mij. Pro-basijn voor Sweet Firi, Nanga Sangrabu. Van Product Show voor Maisa Holband uit Suriname, Nanga Sisa, onder één hoed bij Emgar Kills. Suma ik kies u een Granny Award voor die vriend die route. Inloop, 2:30 Bacadina, we beginnen 3:30 tegen met 1:30 Moesombla. In het Zalencentrum, Sunrise, Alvanistraat 150 Rotterdam. Voorbeeld voor Karta, missie Helen Kastelen, Rotterdam 06 141 587 03. Early Bird met bus, missie Helene Bustamante Amsterdam 06 835 360 87. Nanga den brada nanga sisa voor die vriend die route. Early Bird €20,50, Bagadati €30,80, Itusma €57,80, Idem Bigisma 60 plus €25,80, Nanga UID. Voor meer informatie kunt u bellen of appen naar die vriend die route 06 194 86490. Notana also, Bikasi, you ogo missie. Zondag 28 juli middag, Sunrise Rotterdam, Galvanistraat 150, alsjeblieft. Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Ja, brada, jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. En natuurlijk de Kulturu Dawan President is een special. Kulturu TV in gesprek met bijzondere mensen. En natuurlijk je ook toe op Wansanif Taki. Natuurlijk je Belgwa Kulturu TV. En we miti. Vandaag zijn we met Star David. Wie kent hem niet? Star David is nog een man. Om een jaar ik ben aan mijn long passie Rastafari. We waren maar een sweet odi. En we zeggen welkom bij Kulturu TV vandaag. Hai Faide. Hai man, odi, lobby krachti. Blessing ala senamang. Anga de kijkers en luisteraars voor Kulturu TV. Mooi man, blij dat je er bent. Fafalibi, Faigo. Aigo koutak perfect. Ja, konali aigo super, supra. Ja, supra.
Mooi zo, morgen 1 juli. 1 juli, dat je denk ik sang, de voorouders voor mij aan mee. Ja toch, dus maar ik aan mee. Maar wat betekent 1 juli voor jou? Luko 1 juli, unu Suriname, zap om een slag te kundape. Dus sowieso 1 juli nou was zo om go praxeri denki san tek unu. Dus nou een memory day voor Katibo strafting, dat na 1 juli. 1 juli, dat is, je denkt, Sambe Sarang aan de voorouders voor nu. En Fayashi aan toekomst voor nu. Hoe kijk je ernaar? 1 juli Katibo. In Nederland is het geen vrije dag, in Suriname sowieso. Maar hoe kijk je daar tegenaan? Moet het ook een vrije dag hier in Nederland worden? En hoe kijk je ernaar? Luko no, je moet potama vrij, omdat no de a generation die si wo bigi roko na de sani. Dus sowieso wordt tekon vrij day. Ongeacht soort day, maar sowieso we tak de mawana 1 juli. Dat 1 juli we pompen met nee, we go membre ade dat die. Ja, inderdaad, een vrije dag sowieso. Want ik vind dat Surinamers vrij moeten zijn op zo'n dag. Het is een nationale feestdag voor alle Surinamers over de hele wereld. Maar voel jij je ook vrij? Akatibo, aketikoti. Maar voel je dat ook? Als ik een paar mensen vraag, maar dan jong, asane is me vrij. Want in een man tak al asane. Ja, luko no, vrij me ben altijd. Slavernij kon een straf ertussen, maar altijd onbevrij. Sante kuno na achterstand of van tegen na ontwikkeling. Ontwikkeling om pompugo. Dus heb je dat wat ik zie dat na Sernang, van asanego na ontwikkeling. Dus asanego doordat de man anga sumasa de tapa front, a ontwikkeling no de. Maar soms man tak al asane. Je ziet duidelijk dat je soms man voelt even vrij. Luko asere sante, ano soma unde jana asi fu Europa kota tata, omdat tena Sernang. Herdi de bosroto mi, malik mina herdi I bosroto. Maar mina warrior in de sandisi. Je tak al asan gewoon. Mi etak alasani. Oké, maar stel je een verhaal. Kijk, de situatie nu in Suriname. Hè? If you look ook als er dan ik weet niet hoe vaak in Suriname kom, maar if you look at de situatie is er dan if je tak constant zoals mijn srotom ibri, je volgt des aan dat Ja, dus lukken we midden afhankelijk voor dat mij zien kon. Social media, nieuws, krantjes, dus dat nam je afhankelijk. Dus ik heb beperking. En ik heb massa elibida. Dus ik kan bel gelijk, als aan true of aan het true. Dus sorry, de morgen op de hoogte des maar dat. Want is er na schrijf je na teen vervolg staan na money meki. Jou kan tekenen want orde de zodanig dat baka roko dat figo blader. Is er na juru verschil om teki, maar op de hoogte ja. Want if you look at de tak jongens, verkiezingen kono de 5 finals aan de dan schrijven. Lukuno asan anego boom. Omdat we met een bigi foto, we denken naar Europa. Europa verkiezen ja, ze maar dan een miljoen. Nou, heer trasani. Ze na als een voetbalvereniging wedstrijd te consumeren winnen. Het heeft niks te maken met ontwikkeling. Dus bij een kan ik schaffen heer politiek af. Toch? De lukt dat sana de no toe. Dat Marokko. Sowieso eerste basis naar ontwikkeling. Dat ik even scoren in ching, kies gezond ching. Dus begin pompen dat zomaar kan je punang ontwikkeling, zomaar kan je punang gezondheid, infrastructuur. Dat zijn automatisch. Maar if you go look no for your winnie, je pisma, dan tak inoma je pisma. Want zonder of je winnie kan je pisma ba. Na lektesie dat bijvoorbeeld, want tak ama je pinasma. Dus je de mofina wang, maar ik goedu. Dat wat ik je lee. Want de somme pinasma de. Dus je hebt niks niet hoor over. Dus deze allemaal abet na lee aan mij lee. Asan dat die na gangstermentaliteit. Want gangster op begin die sani fino vale aan. En of je piu aan mij begin die na yoko roof. Want Asande dat bijvoorbeeld ook al gezamenlijk van Asande, een president van Suriname dat jongen heeft Suriname gered, want het ging niet goed. Irato dat die. Sorry, lukono. Ama taki sama betak ama go na India. Dama mita trama dape voor India. Dama kona se drama tak een VHP bestaat 75 jaar. Dus dape dan mij tegikba VHP bestaat 75 jaar. Deiluko 75 jaar geleden sabi de VHP. Dat dan tak nooit amana change. Je ziet, dape alai te zorg dat aan mijn legio. Want hij bestaat inderdaad 75 jaar. Dus if you no look boom, als dat klinkt weer dan mij pura herkondre aan. De mamoro bigito. If mango blok naar de man naar India. Heer kondre las en sumawana kon naar de man ja zo. Dus eigenlijk mij gebruiken voor pura heersano anu. Ja zo in Europa binnen 5 jaar. De mo abamoro geavanceerde legere. Toch? Dan tak de makanga allegere. En tak de mo toe naar robot ook kontekti. Dus if you no strapu, je las je heer kondre.
Dat heb je nou, want je ziet duidelijk dat je een meningsverschil biedt. Op dit moment, je hebt verschillende politieke partijen die elkaar in evenwicht moeten houden, elkaar corrigeren. Maar je dat zijn nou een biggie strijd no de sumo kona machti en no bauta de moro dus je ziet NDP no de wan jugu je hebt change suma oteka voorschepperschap. Volgens dus. Ja, look no, en we Siribina Sernang. Is dat zomaar de aanwezig, de inheemse, de ingi. Dus zolang ingi no doro, uno grab het is sa. Ingi no sto in het parlement of DNA voor het. De ingi konko dat de ma bigi de ontwikkelen universitaire opleiding academie, de ma bigi dong de bakapchi, was kreki, daar mo sorry suma abakondre. Nooit onderteken contract. Nooit heb ik iets voor je verkocht. Zo isabi, dan pas asano begin. Maar is dat een probleem? Het gaat om volk ego stem en de ingi no lijst zo many. Dus ik toch, look no. Te you hora ontwikkeling tegen. Nee, de buskondes maar toch. En dat desma do you hoor den dong. Want you die ontwikkeling moest jaren ontwikkeling go. En if you no jaren go, je hoor den dong. Dus zeg wat af zie, je tegen man moet ik toebong. Maar dan staat ik naar duizenden kruiden je chagwe, want uno ontwikkel. maar amachti sumong ko sunta pasturo want dat nasani want a volk en bepaald dat dus mam go stem dadelijk hè. En volgens mij als je ziet dat je gewoon sepsa a volk moest taki want if je luka situatie je denkt zo op sa. Want de verkiezingscampagnes zijn zo wat al een beetje begonnen. De mij begin, Nastri begin ba. Nastri boom, luku ama boom voor abo bewustwording. Maar ik zeg de leiders sa August doen, in jara in abab vooruitzicht. If you know abena do do. Dus was een kodak abop wini of VHP of NDP en atrowi sabi alamala wini. Want alles maar kan doen mee. Toch alleen heb je misschien meer stemmen. Maar nou een grond dit toch, Amsterdam toch, if you hebt 100 stemmen, je hebt 20, gaat er maar op 10. Voilà, maar doe mee. Allemaal doen mee. En dat moet het zijn als saamhorigheid en samenleving. Als moet sweetie, als moet de gebroederlijk, gezamenlijk, alles maar moet je uit dat patu. Ik moet praten eerlijk. En dat jammer genoeg, je ziet dat vriendjespolitiek, als aan het kira kondre. Ja toch, dus ama beginnen een persoon schrijven toch. If een persoon nog kring, anoma roko. Toch, luku bijvoorbeeld, is dat, ik zei dat, in juli edoro, we memberen strafting, toch? Alle de mannen zijn na, luku je routeboom, luku sa mit uno foudu kon dape. Dat je dat, ik had dat, 90% na import. Is dat na import, dus kono horu schreef vastpotu. Je ziet dat jana, udeja in tatakondre, toch, Holland. Om mijn ontwikkeling, ja, om mijn samenwerking ook te doen. Maar we erg onderschreef de straf basie neba stamoro, de straf neba, de omelanga na onde no na umusklaring. Ik look familie Jason en tata. Ano de man kondre na onkondre. Maar nou is je wat PVV in ja, Holland. Je ziet dat allemaal, jongen, bij de gelukkig de man dat je allemaal afkomt op 1 juli na. Van mijn bosman, mijn vrienden. Maar met dat was dan tegen slavernij. Dus maar om een jaar ik baar, die zie dat hij gelukkig, maar hij is niet welkom daar op 1 juli. Ik kom in Amsterdam. Van Chateau dat hij van man dat hij. Kuna buntor, lukuna ja Somalia mana racist. Toch racist na likon siki ino ma yepeng. Mem saptak de man dat de no gwe en do tang. Ja somang de man no blakasma. No go forceer ho anasin. In sora ma tak tanfi sabi ma onsa deja de man tek a foto mix sena masreja se da yu apam tata buku im gedragi so tu in sora ma tak ano yu kon na manga yu aben fosi abede fu yu no ano fu moro ki pompen jam ama ki sensrefi wana dor amarsh en ko tak rotso un kontanso te mengo na dema isi fami deja so ikatak sena bo makkelijk futang we mi futang ale krasta sa men slag mi teki de massa econo ama makkelijk om mijn guafesi maar met de jaren 70 de jaren 80 ding na fayat ori die Ben Laden beriger om mijn leeftijd met jamgwa bureau sabi on de massa tak Taliban et kuja so maar mes ora man constatak die me go dora faya omdat te ikring in chama so tak ko tak de massa edu ogli toch hier ik te jongo tira ma edu asa de malek mi na tin helwe kon slagtiras want u na light dus nu dat emo tira snel da jogo tibrin hel tin helwe kon te giwe slagti dat na ti in righteousness dat na sansa rastafari ko leru fruku toch want unu bakas raf de man ko leru de Bijbel sani en a Bijbel e fromunu u no geboren na Bijbel isabi take you verstaan maar san komstano aye no man saka want askino kring isabi zolang inos kindaan lukuno tire mij tak een bloed van Jezus toch drink bloed van one of vampier soort bloed je drink na vampier drink broedu toch maar san komsta ama sabi tak te you apa bloodline a spirit kan saka kon dus dan maak kan kiezen toch de man go da pena luku bijvoorbeeld Palestina Israël toch
de man kost do wachten, want de man zegt, ja, aya okong. De man kiezen schreef je, want de man zegt, Tempelberg dape, dus moskee nak dape, katholiek nak dape. Maar if je no de na light na do, met de jaarste de man tak de raket. Met van raket komen we dwars door een raket. Want if je de na light, ik no kan go tibri. If je ne dan al leti, tibri pres no de. Dus na sera met de man tak, libi kring, toch? Anga makandra, sabi? En na kring e bigi na yusrefi. Want gado di alas ma akrakti. Toch? Maar na ina libi we last power. Toch? Dus je zit daar kasansa de kaart dibri. A schepping nu met dibri ne bestaan na door verval ay ontsta. Dus te ukong a grong mama grong en meka buba en a hewa meka spirit en a spirit de puur zuiver. En dat door de tensa wego dat ama kon verval. Toch? Dat ama verval, go dat bijvoorbeeld in gehoorzaam, dat ama kan trouwen demon. Toch? Je tango door dat ama trouwen dibri. Sabi? Dus alles bijvoorbeeld, Luko wasan sa te kuna na dopa, drugs toch. Drugs na gevaarlijk zijn sa te kuno. De man sa edu drugs, maar of de man no sabi. Say de man no sabi. De man go van money. Ik kan me zeggen, iwan me kwa money yete kans. Maar man sa ba dipi imbere fu atranga droga. Luko no. Ala sansa egro, is je een plantje aan mij gro. Ala sansa egro, a schepping meki. A schepping in linken na anaturu. Dus ala dresi sa ondringi, kruiden na so. Ama abing link na anaturu na schepper. Dus dat was de mijn karasana kosmische informatie. Dus te je wat groen toe. A 5 samai chako in ski na gado tori. So ibe aptak de rasta ma ube smoko wiri to. A wiri sa de smoko, ana a wiri sa na mai senu, a wiri sa na mai senu. Na psychiatrie. Psychi o sa mai senu in coffee shop. Ang sapat na psychiatrie na anasa na tu ube smoko. Wiri sa ube smoko fo. De go na ma se prana wiri. Want ama tak mo fo ama prana san. Dat is mo ka wiri fama. A memory sa amai gi. Ano so man memory amai chari go tego Afrika auditori. Maar if je smoke weer in Holland is legaal. Maar if je smoke weer aan Senang, dan moet je roti. Omdat Senang nog goed in het dieptoren toch. Senang nog onderzoek. Sana weer is aan niet. Sana mij hou in. Dus de man gaat onderzoeken. In Europa, de man, om een country dat nou is legaal geworden. Ter Amerika de bezig gaat door dat die. Maar Senang tak niet if je smoke aan moet je roti winst. 3 moer aan via op 20 jaar king. Omdat Senang nog goed diep weer een sativa, een plantje marijuana toch, ama genezen. So is ja rasa met healing of the nation. Maar het probleem na smoko, rook, rook, dat dangerous. If je kan zien een sapro van bana, ik go smoka man, de grabus op sa, her vitamine gue. Dus amatak in mijn kar, want ik kan me gewoon soepu, toch? De mij gebruiken interesse, want aan nature me kan man. Maar ze nou doen onderzoek. Maar Senang het wel los over zijn Nederland te doen. Dus if Nederland kan gewoon weer het kan bijna Senang het over contact zo. Maar zij de dis lang maar asan is de legale Holland jaren. Zij de Senang het over. Omdat mi kon Senang mi takang de man. Itakan de man. Mi takang om man Senang dat in jaren 80 refoting. Ja mi kon dat mi takang de man besroto rasta man. De man besroto de man. Refoting mai piru e de tapia berpe. Ano laos na actie as ouro so dati. De man be ichi de san dati. Mina waf de man tem bout so betrin na kul man te aksa man mina rasta ma sama be passer man te. Da ma aksa suma na dret disi. Mina ma sa de masroto na Albina. De ma besot tu gaya na mi ano gaya na man. Dat zei de man besroto you. Omdat ume kon protesteer tak we kaser nang zonder visum, zonder money. Voor de ma tak una osoweko. De masroto no. To? Na refoting. Mi draai poku in ABC, die mi kahonat ko tek mi poku de ma broma her stadion. Aher station. Ibe de be kenta Senang. Mi ben de man de eerste rasaman sa goin of asane voetbouta. O certo? Mina eerst van eerste rasaman. Want ama sabi want wa braaf mi amar be zodat man dat te amatak no de man nga rasa mi tak me gwinsi. To dan gwinsi en mi sap tak mis don zeker voor 5 uit is turu baka bauta rechts want me chama jugu actie da ma draai lukomi da manak mi por amagos no baka. Ona mystic to mi dat mystic etek mi. Sabi dat amay dit be refoting. Mi tak mi wa me kasami yung na unsani mi gwinser nang avondklok apoko sa mixatra ama record avondklok in de studio Burenstraat. Wan poku. Ja toch satra. Sabi om de pok de man draai mi pok mi mek mafia. Radio no draai mafia. De man tak ni mafia no daser na fo kan draai de pok dis ja so uno draai mafia. Sabi dat so de man bigi blok mi. Mi kap tata ja street mora erg.
Rastafari dis dat nee marijuana, isabi. Maar apisten dat die atenge gue. Je bent de wam, de Vosman, ja, in op dat en rasta. Mina wa to fara mi kan denken we de eerste man iemand mina jaren 70 san met aki. Met Selassie IS door de patronen te bopes 3 dat Pieter tos dat isabi mi jong. Maar je ziet dat daar ontwikkeling komt, want van 5 jaar Rastafari voor Fossi, dingen, 70, de jaren 70 naar no. 5 jaar, want ontwikkeling komt, de maar 5 jaar. Je zoekt een amate pressie. In Sjasan ligt een uprising, wat verder keertje met elkaar samen, wat roeping, toch? Wat chosen one, isabi. Dus apiste een 5 kiesung, maar ons heeft nog zat ik you know de chosen one. Dus de meeste de man meer rijden maar door Europa gopri poku. Dus dan isabi, utang later de trama kong ayud bigi kong. Maar om heeft de spirit ik het reis op werkba. Mina masa tak mi deja ram tak mit bob na oso mi sitak na yes ane tikunu de mat tana ma oso migo mi dik ta ina ma bif go Ta Bob na oso ama fro ma mai lu tak sumana masi mam satak na yes ane no umiti un idee na bonyo in flash isabi dan tak so mi kom mit trat vorige week so bij kamer my kamer de ha Congo ashat mi mitama omdat de man een member a eerste man so miti Joseph Hill eerste man als ik jong adreb dat de vroeg jaren 70. Sabi, want samenkomst mi eigenlijk tak mi dim tak motor rasta. Abedina sking bana ontwikkeling. ja, nou ontwikkeling, want ik voel ook een voorbeeld like Bob. De Bob besi, nou boskopu bij de natori. Maar met de regering, maar met de volk. Te maar zien wat poco kon. Dat want jongens heb zijn na kondre, u bondro, u fit like meti. Tamam besi. Alai skia gro, tanga no de poco van mij taki mis, o me jari mis, o mes maar de gue, de poco van mij taki. En toch a waardering no de, tem do ko pe Rastafari de no de, de poco papa touchi bebe mooi poco en taka volk toe en zo. Wan boskopu moes de. Wan boskopu bo de no de, fi bo mek wan poco no taka volk. Zij zijn ze na, zo poco i boskrivi. Wel, no de mi klaar lobby toch? Lobby na as a tekst is kiesi, un libi ini lobby wima kandra, lobby na mi ati, lobby na mi passi, lobby na apresi pe mi ego, so lobby na mi tampe. Dat complete. Maar sa in a beginning, you kon nga lobby. Dus a enige facita if you ogo suku lobby da ilasing. Nos inoman fening. So was masano up lobby, nok mo po fu aschepping. Dus op het moment dat je praktiseert dat je ook also de praktijk jong van me qua rocket dat mo kira herwerk dat peda if you na wickedness ano a creator make you. Peu confromo ang begrip sa met gado God, toch? De was korok christelijk dat mij leert dat is in God aan de true. Alles libis mas want in na gado, alla meti na gado en alla tin geloof abe egi gado. Daarom is dat de mij begi differenti ang differenti sabat di. Je ap een schepper, toch? Dus een Selassie aino na daarin is je asan sampai net zo abroedu toch de man tak bloed altijd de masuk bank abroedu van aye no saka daarin de tak 225 seconden in de lijn van David na aye sana man so tak aye otak baka toch want ano you e beslis dat yo trauma man des moet ik in dat om de kotay ne san yamang van power kong en des massa ap yesi fuyere oyere des mak ai fusi osi dus dat kon ik uno in het team kies dat Rastafari ons tak jong op ons sluit aan gelijk uprising dus ubiji dus in kita alles itu berus tapi umpanyak ba dus unaf overtuigen sma moren no tak sana Rasta for sim go no in afleg uit mo ada man dus de regering kon niet uitteken over tak luku sa ma doen nga Bob Marley One Love de may bigi unite wat do be prigaso o mensen naman no be ko luku na concert na so wet mo luku ben so en nak de pokuno mati tay mata ko fu yong mi no last mite ko pri poku en isi sai te kuno om de man kon gwe to asane consist moro doi isabi ja man ja bararangaswa Kulturu TV speciaal voor jou. En als je weet dat ik Star Davids is ja poku kawaka. En wat de poku lobby dan arking. En steun amang. Pende maka arka poku. Dus nu pode poku tap YouTube. Isabi maar YouTube af een algoritme. We zijn ook toe gaan senang. Dus als ana gewoon tegen wa ma abe teken. Afi kopieer. Inaf go by next minister san ikan tek kopieer na boskopu. Isa me kom me sena ba boskopu de YouTube makis wa member tak mo me kom ikan teki. Sabi, walau ko atrasan mo ang tego baka fu adopa to. Misa sana tiluko. Di de Westerling ko na Amerika, de maka New York so itang norto.
de man go over de Azteken, de Ingi. Toch? En de Ingi culture. Oh, want de sani, de man saptak voor de wiri, en niet met zo'n, en want de na coca. Toch? De man saptak aan coca, de man koua mama, op weer staan tapaberi. Maar ook toen atrama kan ik amaken. Die de man kom ik a commercieel sani, zei de man coca. Naf destroy de man die zie. Toch? Naf destroy de man. De man me kasan en dan ik controle bij een geestie. Toch? A geestie luk unu Rastafari alla jari 2 november dat we Haile Selassie de patroon. Toch? De kerkie doet allerheilige, is dat weet toch? De mij doet Rooms-Katholiek. En dat adene visie de mij doet Halloween. Dode herdenking na tori dape. Dus dat de drogaman toch? Na je dat de mij sani. Dus je na Muerta amanaf Mexico. Na was skelet, dat pas skelet om een keti e weer die na asan, dat de mij beji asan dat die fuchara de dopa. Dus a dopa na destroy, na destruction. Toch nou echt kwai geestie. Pekan sama lukuser naam bijvoorbeeld, maar is die ba passie, sabi toch? Waterzee, maar is die zwerver daar strati, maar is die mi berpe. Dat van jullie krijgen ik agua os de die bangai erko. Ano bestaan. Dus ik ben daar als kibo dat ik kogo poerten voor jong. De man go, amai go os aan mij die ba mga veiliging, am hap erko. Dat is mij die ba strati. Die pedofiel misbruik die tram ik wa moet je mee. Zei dan tak ufrom. Maar aman op door tak na geestie dat aan mij reden mamsa. Ama blendere wai. Tak ama afchiding. Ja toch maar met a geestie de naskin toch. Ama no manang light. Dus pot migratie doen toch. Toen des mannen sabi of des massa de kotak de ma of de uma de kelegi de mamoni. Ana sa tak na geestie control. Tangal am begin aan jemting. Want ama broeder toch. Ama offer alla jari de mam offer. In Mexico na gado voor de drogaman. Toch? En de massa edu cultuur sa de massavi. De man zei de cultuur man. De man dat sabi dat no fasa san dat asa promo. Maar awet niet tak toe. Dus dat nou was aan awet tak mi kisi na san dat monsroti. Ja maar awet aan ano ye sanito. Awet to sroto yu. Maar go tak me soort de man tak na sana uno mikrap na de sanati. Na luko in het verleden zeiden onkonfadong. De isi de bigi ye. De eerste je is a master met je tak a song a mona na bigi geest is zo na man. Maar ano schepping dat a schepping de tapsi. Maar of je vergiet als schepping itan dat een troon kon vadon. Dat de vroegere koning dat de man kon tuimel. De man vergiet dat na schepper niet aanbid. Isabi, daarom Haile Selassie kon lusum baka opa denki to. Want Haile Selassie in fitak na alpha omega is begin einde aan een schepping dat we. Maar dat uno man begrijpen dat van man dat gaan managado. Niet managado voor alle de team gado na grond. Isabi, uno no libismal heeft dat uno net op grond. Aarde na vrouwelijk. Toch na umasma, na vrouw je erigera gewoon. Daarom je is nou amana de maki lukunomi sape fusap a begrip kunu, toch? Maar kunu in meki. No asana ti voor de drogama na kunu. De makiro am ti meisje. Sinds de katholiek ma kon dape, daar ma meka geesti dati. En dan go me yari a geesti elo na kunu. Maar tra kunu na sanse meka Jesus. Jesus na kunu, toch? De matak die blaka ma lusuno pour alle gara de nak de pour wang toch maar kuno attack in kirwa onschuldige de hoor na je gevangen de alles aan je link na man toch dus die kirwa onschuldige dus en die betak in Rooms-Katholiek go na Vatican tak jonge kirwa man en amadeer sa echte tori a gersing toch want a gersa nee je ziet dat een vrouw dus alle de man verstaan kon op slot toch dat is de kies a begrip dat moet ik eten dat ik kon en zolang uno lus uit de sanati no dat wil ik zeggen versmoni om moni ja soort scorego maar natru amana creëer wat taki bijvoorbeeld sayo nyang sayo drie a broeder muskring Klopt. Dat na aboskopu sa libisma mus kon sabino dat jere no dat heb sa achter de schermen lukuna so dat tekono sanepsa in adungru pe walos man ababewording voor sana dopa precies maar walo money go ina sani mafia tori epsa kiri fromo asane go makiri toch dus amoni na no camouflage dus my giwa money maar asani tak bijvoorbeeld de masetika do de my kare mooi amatak amai voor aye dus a geisi egweli basking da wan trouwens was weer de je egwina sking dus a ekto wan egwe amai telemetak yo nga lasen srefi dat is isabi na dopa edwing dus dopa na dibri na dibri
tranga dop na dibri meken toe. En de man zei loma de man sabi. Want de meeste de ne gebruik dopa. Ama schrijft nee nyam dopa. Ama teers so money. Money talks. So money apet is er. Isabi alle de man zei shitak na wat rasi. Naf data mai libi. De man zei riba beb na data mai libi isabi. De shitak ama danga alleen go to na so nga is naf data mai libi ta het energies doining. Maar tede keer luku Rastafari. Ja, zo de mij luku Rasta. Luku tede uno ebri winti ko taken so. Dat bijvoorbeeld even go na bon, u versier wan bon, maar dat kan mag, maar tede mij versier kerstboom, dat mag wel. Ja, luku na asana tu differenti sani de. Dus a keer ki in na cultuur of Afrika, dat je van dat te wan jong. Ik denk dat 12 jaar, de kan je alle dingen gisti, dat was natuurverschijnsel. Maar ook toen ik kan schroting, dat kan je moro. Toch? En if je schroting, in kerkie heb je schroten. Toch? Want de zijn dat ze elkaar omdompelen. De net dopo, dat is die deur daar. Rooms-katholiek en zwarte as van kruisje. Dan ligt dat in je jonge tapapje aan assistie. Dus daarom de normaal shimoro. Je ziet toch, suma op ifushi mekashi, suma op yesifier. Dus de manomashi. A trama van de trouwinti man, de man dat nusroto. Ama link de eti nanga nietje, daarom ama kasi den sani. Dus die kon na keertje maar, leksa met toch, ama de na akunu. Ama ne komor, dus ama e bribi, dat ika wakat op watra. Ano bestang, you know ka wakat. Jos, if you look so don de ma. Fringwa dagu no ik watra of wan bodichi. De fringwa libisma. If a libisma na leer swing, ay de gelijk. So don in go leer swing, ha bodichi na swing, don ga maar ama toch jela van matak ama don. Ja toch. Bon, mooi. Luku udah bakra kondre, morgen 1 juli, ik voel dat je. Zij doet op 1 juli. Hoe ziet jouw dag eruit op 1 juli? Dus midden na stolis en mijn kamer compri poku. Dus hebben we zitten aan staan, dat nama. Sabi, elf met Sara, we met Bradanga saai, met na gathering toch. Dus dat na 1 juli je treffer goes om tak Rotterdam Amsterdam, nu de presie voorzien na wan presie. Nu de kwalai. Sabi. Dus dat na sam meestal 1 juli, sabi dat 1 juli eerste wan bij kom voor een beeld voor de Fries, toch? Nou, bij bos direct daarvoor. Ja, voor ons mag besta. Vroeger go daarvoor panjala direct, baka dati, we baka tumung, dat ik elkaar mee kon. Maar de mas sabi dat star, sabi, maar go leggen uit, sabi. Tak ira sana uno, fai kan tapa hek. Ja, maar de koning, sana tuan na koning, uno, sabi. Dus na sama go. Dus 1 juli na fumiti, tak ons aluko farao de. En asan ilon vergeet dat we moest bewaken dem tuang. Want if we go chibri. Dan mau dus wel de wang adeng. If we allemaal long waser na. Yo, de mau mishandel dem tuang ja. Dus ta hora boko jullie maar tak nee, sabi. Big de bewust tak no, ano me kan asan no be na tekun ne ko aksi. Fosi ka tak nee kom ding halen, sabi. Na sama go. Ja, bon sanete sai wan tak. Sani de kondre do kan de una sabete. Purus maar de na kondre dat je een change, een verandering. Want aan de sa je een taki dat je denka pistool dat die. Luku kan de een sambe de before de biggest ma funu beleru no. Mana alasani usabete. Son sane lasi, son san une dumoro. Rastafari leru no dat je na bondru. Sap sumana yusrefi. Ook de awinti cultureel leren no, sap yusrevi, sap sai magnyang, sap sai no magnyang. Fa ye chateau dat die. Na buntori amana luko no bepaalde plekken op energie in Suriname, toch? En de energieplekken om te behandelen opnieuw. Want het belangrijk punt, na staan we elkaar Fort Zeelandia. Die we kunnen Suriname na eerste prijs bij de massie. Fort Zeelandia, bij de man praan de soort palmen, dan breng ik dat bij de ook bouwen. Maar dat bij energies doen. Voor de bewoners. Dus im skoif asani voor de man voor de kotak de kratafra bakanga de tabernakel anga de spirit voor de sako opo. Sabi manono de machis uno. De man gomeko praxi december moorden. Dus u vergiti dat kan december moorden. Na boere de om slag om blaga maar de makier dat in die zaten er 50's maar die de maar op 50 miljoen. Is hem vergiti helemaal dat aan 50's maar na 50 miljoen. Is hij dus we zo nog met bouwen ze nog op niks. Om een jaar lang de man achter, maar hij weet het niet. En if je bent bij de camera bij de map satelliet, toch man kan zien dat de man boven hem, maar hij weet het niet. Dus niet amana de mij kies uno. Dus als nou een spirituele tori, dus een president zijn er op en zo'n instantie, man komt er zo, met alle respect natuurlijk. Maar als hij niet go doen diepie. Want als president, aan een christen, aan een hindoe,
Hindu na heer trasot gado. Hindu na Pem Mohammed. Go brokasani voor de man dat man pota vakantie. Per mij go alayari. Dat ben na de man oru spirit ingang. Na zijn van de oude wereld. De jaren dat eigenlijk niet termoren. Na oru sani. Sabi. Dus aman dat no. Nooit no maar heb you. Aman no blaka man. Amano rasta, amano sab den sani, want we mannen zijn amano sab ala de winter, amano sab ala den koe, amano is no sabi, want if you lek van mina rasta, nooit meer nou weer lek van moslim. Mooi zo. Ik ook meer ook te zorgen naar een cultuur sani om een broeder van in Sernang. Broeder van om een creëren de sanipsa in een tank voor de bigisma voor no die voorouders. En meer chance dan zo in jullie tamara. Eigenlijk de plan sabi dat logo dat heeft sa a president kan de hij moet ik zich goed laten informeren zei sa. Dan asan don dipi, boom dipi. En je ziet dat wie zou de mij doen een probleem met tang. De man is zoeken money voor akondre ne draai na fasi. Dus im sukasan in a culture. Lukuno. A grond voor mek soto. Alasma mek apart, uno mek samen, ane bestang. Toch? Deze wan tolise mij tak blaka man. Was masano blaka, ano wan blaka man. Kade ipa ima of igra, ma yusref no blaka dus bigis koifi. Toch? Was masano of India, ano wan Indiër. En zo op den bloggen, de massa de ete puur. Toch? Aman het no man grap want trouw ano bestang tak wan hun staan e begrijp was niet want ju anos in een tiki en ano trouw en spoon dus de man differenti maar uno sa moxie dan wat tra probleem baka you see dus de massas don't tap bijvoorbeeld 1 juli nou blaka massa niet sneezi na goed about 1 juli was je een president van de hele wereld you know blaka dus 1 juli nou blaka massa dus if amano blaka of a vrouw no blaka enough go sabi en if you blaka en you know link dan a heer tori dan do na do to dus dat consequent dat je 1 juli nou blaka massa niet dus Maar 5 de man tak sorry no de bakara de wet man tak sorry samsa ala de jari hè dus koning voor Holland 5 jaar to daddy. We kunnen allemaal etak sorry omdat im start was aan dus eigenlijk allemaal zich nog sap samen moest doen dus dan leg je uit de massa bij doe dus aan Libi moro dus massa bij dat keti ook te Libi moro toch maar sana unu probleem unu na yes maar de man no ap ye dus dit allemaal brede fado allemaal nya go manga you know nya men dus allemaal no ap dus eigenlijk we weer moet futa gaan man maar unu lukun eji zijn het unu na yes maar dat tak im go sit de ye baka jide maar dus bepaalde ye lus omelanga mek de gwe en of dan hoor ik generaties im lus me kagwe dus daarom ik moet ook Rastafari moet ik wel nyone kon. There's a new name, Jagat, and it's terrible road, man. He did not like Johnny. And when we call him Rastafari, watch how we capture him, bull. He did not like Johnny. Dus dan dat ik transformeer de je. Une de moro in a kri, une luku kleur moro. Dan is je van Bob Marley. Bob Marley no blaka toch emma blaka. Amano weet die impact. Amano de no af den toe. Maar je gwinning. Zo Afrika sana met taki. Afrika Unite. Toch? Ja, dus dan moet ik rechtvaardigheid. Want als spirit moest rechtvaardig. Toch? Maar leider rechtvaardig, maar eerlijk. Dus de magie Jezus story. Bijna zo voet aan bij waka. Toch? De leider voor een bigiwagi. Je voelt je niet veilig. Soort leider naar je. Dat was ifromo. Dus bewustwording. Bewustwording. En look bijvoorbeeld. Eigenlijk in Tekwan Drono. Dat je film de man also van mijn tang. Film te kijken hoe hij woont en kijken hoe voor hem heeft gestemd. Meka masih at kontras tak yung just madina so get to it de lukamang kon sama nga de sanito tak ni de container get to dan pas mi kan bribi en dan troe de my lei. Oké, maar verkiezingen komen ja verschillende politieke partijen dus de volk hij moest oppo I go om tak bewustwording en ontwikkeling. En welke politieke partij zie je een beetje in die richting? Want Rastafari politieke partijen dit kan je opbouwen. No, Rasta na danga politiek. Lukuno. Dat bedoel. No, lukuno. Kan je daar eerst? No. Lukuno, je hebt nog deskundigs maar daarbij. En in ben je den deskundige over. Lukuno moet ik even zeggen voor een gezondheid, toch? Van man meneer Stugard, toch? Go naar meneer Stugard. Ik kan sorry alle de man. Inaf apartheid. Je was een structuur. Je hebt meneer Baldwin. Amma sref na do amma kasot ak die fosi den kutori klari ana next maken nga partij as after zolang dit no ontwikkel na de boy hangat op straat im ontwikkeling in afgelopen na lummer ano je pid luka jeugse economie tek bijvoorbeeld een EQ-test dus dat ak tindis koni dat koni toch dat tek 10 20 30 50 jaar binnen 2 jaar de regeer hier in Zuid-Amerika daar in Europa
alle koninghuis, het is universiteit. Maar die maakt ik ding. Ontwikkelingsman. Met ifino ontwikkeling en de mannen one ontwikkel. Dus nu moet je dat blakaman, nou wacht die regering, look een team, ik vind een groepje. Ja, nee, dat kan je les contact want verbinding die aan de tak im gebouw score of pas na lasting. Ze laat je uitwassen aan zodat aan mijn vrienden aan play. Ik ontwikkel dit snel, want anders straks voor passie door. Je laat die. Dus als aan een ontwikkelende groep nou, jongwang, tak baka 15 jaar de man kan roela sani. Maar de masas dan nu, aan mij betekent om mijn money momeki. Maar de man kon voor een koude kermis, want dan heer olie zijn oflop. Maar de man zei kon op ja. Dit is soort een green xma. Uno man, tek olie morgen in grond. Sabi, de man er kon een zonne-energie, windmolen. Dus dat heer olie zijn ineens allemaal tapu. Olie uitstop. Heer olie uitstop, nou wat je nog met me zei rijdt op olie. Dat is zo gebruiken olie. Nou, nee, je dan ano, dat is mijn feti. Omdat maar idee ligt fossie toch, olie bij de fossie, sani. Amana Iran bij doen toch. Zou maar doen om de man zoet maar raket. Dat was een big bro, fire opblussing. Vaster na opblussen brand dat hij. Je lauwe er even geboren wa olo. Dat man bon van raket tapping. Maar stak je dede. Dus het is onbegonnen werk. Dus toen de morgen varen, dat jongen, hoe kan verdienen gewoon money tapabusi. Gewoon toeristieke lukken je maakt om miljarden. Niks in het doen, maar toen naar longen van de aarde. Maar wanneer grabas aan dat hij. Dus de domme ikisama, dat kokotek olie naar je Amerika met doen, maar toch jaren 60. Amerika met bekwaai, een 8-cilinder motoren. Maar deze hebben geen druppel olie. Daarmee rijd je 2 euro, dat je tank like een idioot. Dus als aan het een nieuwe generatie, nou wat aan het morgen? Een nieuwe generation, dan lijkt voor de lange rasta, de 10 voor uno. Alle de maar scoren morgen varen like uno. De mannen te kan gaan bij de voor allemaal studeren. Dan zeg ik, a future naar uno en of de bigikel. En een jongen, nou daarom, kijk met de voeding. Doe we beginnen eet dit niet eet dat de maar wel af uno. De supermarkt nu, alles aan groene, die zijn label dat die. De Oosters de groene label, omdat de man nooit nog goed denkt aan dat hij. Zo money de man bij mij. Nu abowes worden we begin ja zo. Oorlog is begin Europa toch? Je zei tegen de man nooit nog denken. Maar ik moet weer man, de man die na fit. Uno is koifi. Of de man na baster. Maar de man is toe, de man wetenschap en leert de man bijvoorbeeld dat jonge klimaatverandering, jabi change sani, sani verander. Voorzien de man bij een voer alles, nou de man leren om alles moro, een gronjang. Omdat ze komt zo, aje link no de. De biggest man voor bij leren, zo de ting gronjang, nou de werd maar consciënt dat if je alles weet alles je kies sukuru, je kies dit je siki, maar nou je ziet dat de biggest man voor bij leren, ba, yang gronjang. Omdat de informatie, vitamines uit de inagronjang, nee, kom voor in de sansa maar de weekly. In een weekly, amai serwan sansa pran iwan kasi. Amai kies water, amai kies lampu, amana op energie. En dat is zo de sansa de manjang. Dat bagara dama pa her dus een peertje voor en bij. Dat na westel manier, sabi. Terwijl oud sani oud model, sa oma betaki na zuiver want dat pe nyama gronjang. Dus er nang kan spelen in dat pe. Dat je ook kan comprar nami, toch? Dat mesin kun je. Look bijvoorbeeld toevallig weet ik aan prani. Dus waarom ik dat meno niet, toch? Tien look aan mijn puri hersan naar je anu. Want aan mij die geslepen toch, aan mij zat ik van, hier Afrika is sukunyang, hier China is sukunyang, en een echte nyang im abgrong. Dus we kan prani kasi anu nyang dat een oplichterij. Aan mij zat ik van, wat was er? Aan mij pritak wel contaan ja. Aan mij zat aan mij bigi exporteer, de mannen luku jumoro. Dus China moest op Im op boom want ze gaan met nono de mij begiloer serenang want ama sa tak serenang mi kan kon tek je makkelijk je na legere in een pompo je open goal dus if China kon if je godog if Rusland kon if je godog ja toch if Europa kon you know man do next dat ik nem maar op bond genoten in kon no in pet in kon make no in kon voel van ama wel de kon ama tawere toch ik kan bon kan amang want ama leti tak if na you grow no enough uno dat ik je hebt gelijk man die is ook van ons toch Marcos met doen tot laat je gewoon goed kan Hitler schreef dat je poen is de maar is ama sap tak van if you know je hebt me bon de man so tek ala en no de die man ja kalk ba Afrika is helemaal leeg de mas kriebel allemaal leeg. Dus dat volk kusa na ai moest op de man om kontek agron de man da ai want look no de trama kon later toch een van een contractarbeider aman kon echt voor roko aman kon tang
Ama dine mai ook dus ama kan go anytime. Dus bijvoorbeeld lik van tanda aan van fasitag ba ai gue. Want ama na no ari deftang. Ja, wie afam go ama te kesana ma gue in kan nie mama kwal wat inderdaad ama ko le contract. De yan panis na srefi. Na de sofferman automata na keus. En de blakama ingi na nga sofferman. A blakama gedeelte blakama be libi da pekba ano alaman kolek slaaf. Zab de man bet de blakama be regeer heer grond tafu. Ja in Nederland goluko geschiedenis is maar zij de eerste moderne mens was zwart. Dus de blakke man om fit den schreef, maar was bondru. En dat al weet maar sabi toch daarom allemaal doen een bepaalde sani dat de high spirit like voor sino kan kooi na skin so weer de ekong. En dan weer de ekong door dat maar dat ons schreef go tijden maar varen maar doen. Toch? Want if you go leggen maar uit dat jongen, jere no, mij vind maar sani si ofro mo jere. Dan maar go leren weet man. Dat we moeten dit niet eten hoor. Als dat maar go je de man yang. Sabi? Te kwam dressie, toch? Te mi actie van me no, dat kan dat spa. Tatram, mij leg uit. Tak niet nee, pikken zo, de tak mo zo, de draai zo, sabi? Terwijl nooit als aan dat nou wint zo ramasa, ni na view aan of atraman. Maar dan te maar sakoni, dan mij zo dat a plantje nee kon ja voor moro. Maar zo boni be aben koni tu de mano baba ko te kon boni sabatori boni ta de mano baba ko te ka mama abe koni ma de trama be go leer de wet man dat him do fu go tek boni. Na winti toch luko no mo te luko isi tak daar keregi en sani o de fatning. Reggae festival. Ja, reggae festival toch. Dat hem hebben niet staan die vet via. Zijn maar actie. Ik moet tak was about naya bingi. Walau mana sapsana naya bingi. Sabi naya bingi. Luko drie tori fu naya bingi le. Usap na bingi fu adron sama preta na de rasta ma rasta fara wesingu. Dat na jabingi. Dat kono. Therefore, selasi ai kan de manja so. Selasi ai apwan naya bingi order. Tak hier Afrika mo bondur kawang. Dat men nak de onderdrukker puro. Ai, dat men nak de onderdrukker puro. Toch? Dan maar go tek de maar heer grond tapu, dan maar sitak van maar de matak jongen. Maar an ja binji voor de warriors toch. Want dat groot matak ja mo adapteren toe. Sak of sanu. Afrika fos de maar go tek de slaaf go. In is allegere be verslat toch. Dat de maar kon, maar na zo vrouw. Zo vrouw verslaat de man. Zo umas ma. Daar maak ik aan ook kang, isabi Afrika de man ko Engeland is zien, want de man geavanceerde legere. Maar ik zeg dat ik cultuur toch. Zo. Dat de man nak des ma Musa Kenia, Rwanda toch, want blakas man nak des ma. Maar amatak jong, as amas makisa winti na ya binji. Dus ons hebben winti toch maar de ma doet elkaar bezitten. Ze is bezitten geraakt door na ya binji, sabi. Nou ja, binti met de krijgerswoord vrouw, schreef fassie. De bekende man, meesterlijk, toch? Maar aan ja, binti nati, bij apwang spirit sa becharing, de man kare Amazone spirit, toch? En een Amazone spirit, aan nergens minder lees als aan maar met denk je te meguina vibes, deze is een soort beeldje voor rechter, en als weeskali aitapu, toch? Deze een boorsu oppo. Naya binti, a vrouw betapu een boorsu voor de kan spama boogmoro boom. Dat na naya binti, toch? Zo. Dit is maar een beetje 17, dat de meesten go apart, de jongens go apart. Dat is de shit dat wang, dat is zitten controle, warrior. Zo. Dus dan, lek vai absen na ko dat jebre winti, je duku je kap, dat de ko dat jebre na walait. Fu anaya bingi srefi. Na winti na des ma mekar gewoon Amazon spirit. Toch? Ungas ma winti shit dat de mai mobiliseren na wan boors na wan boog. Toch? Zo, dat die de man het kon de man verslaan de man die zie. As ambe ko na wan drong, je na ko drong ta asan ko. Dat die man kon si asano de wet man. De man kwistak nou drong de man nak jong, dat drong kon verbieden. Jarenlang in de mag drong in zijn nang. Nou zie de man mag drong, maar de man mas zo drong staan aan patroon. Enige staan aan maar benak de slaaf. Nou een soort een werkpatroon voor de man rok aan feest, maar nou ja bintje mag bepre. Dus dat we know, de man sabe goina busi, laten ze controle Rastafari. De adron met anaki, hoor rustig toch, hoor winti rustig met kama, isabi, hoor mijn peace and love. Amatan so. Stand by. Ja, waar amatan nou growing die toch, hoe stap dat nou growing, dat we naar kama rustig dan door de jaren heen, die een kotak selasie uit konta patroon, dan moet ik nou dat we toch, dat zijn commotie. Dat komt usi, me geven een kleine kop, dat komt usi, maar zo, maar type na bingi, amatak yon. Dat zijn nou aan droog en ik wang alang na ben, aje de ingi ba asura toch, amai nak ding, isa ba mai jompo. Dan matak abu dama pot to bay.
rhythm, funde, en kete. Toch? Dat begin peace and love. Dat we pre nooit naar de bingi. Maar body ervan, dat je van cultuur, op het moment die vast was aan, tanga lang asano manifesteer. Dan lijkt die Rastafari toch? Maar ik kan je gewoon maar de initiatie je schrik te pletter. Alleen een kiri of alibi in een keus. Toch? Dus die tijdens aan manifesteer. Dan is het maar zo noem je dat dus aan mijn verteer desma. Want aan zomaar staan, daarom moet ik aan zijn auto van droga. Nou, maar geest die in omheen. Toch? Nou, geest in omheen. En zie Rastafari aan een reggae, aan een wang. De mag gebruiken reggae voor pusa Rastafari. Dat voor mij maar kies van team powerful. En een Rastafari naar een naya bingi. Toch? Een naya bingi, zie dat in de man, je hebt 3 groepen. Bobo Shanti, nou echt blaga, eigenlijk in Afghanistan Bobo Shanti sowieso, toch? Nou ja, maar 12 tribe de man voor kerkie man, dat via katholiek beïnvloed, toch? De man dan 12, maar de man priana bingi, Bobo Shanti en priana bingi, en de apnaya bingi orde, gewoon naar constant kon aan ons spang, toch? Dus dat we ook de DVD, de priana bingi, we potu een rechtvaardigheid, dat kan je precies dat je was mag kon ai, dat je krimas king, je krima je teko in het tembaga. Dat je kan reis op. Want als je nou reis op, dan groei je ook. Toch? Dat we belanden naar de soort die dat is goeie naar dopa. Dus amana nou een bewustwording, san en hoor in. Dus hoe vrede voor dat geschiedenis, slavernij, nog gebeurt dat de wetman kies je. Nee, de je wil je. Toch? Je doet wat verveers niet, met de maat over. Ligt dat allemaal golos, lippen go leggen met fijn vangen man. Dus never nooit de man kies je. Isabi, nou ik bijvoorbeeld zei tegen van trauma toch. If je tegen man inomia DC of je hebt trefu, ama jera sangba. Sakenje. Dat kon ik de man is zuiver in dat ama sapta precies dat even een bloedlijn amawani. Als een spirit dus van mocht een bloedlijn krijgen. Lukken ons over dat voor een natuur met kwam blakama, amano met kwam half blakama. Na de man go forceer toch jugo vechten dan dat is wat je moet. Maar een natuur met king. Sabi, aan natuur met Sinesi, blakama, wit en alles is apart. En dan niks te maken racisme. Sabi, de man zegt dan even met kwam nieuwsma, half, dan af uno. Dus eigenlijk ging het de man met uno, die de man. Toch? En dan wil je denken dat pende maak me po. Toch? Dat tegen dan kan zeggen, jongen, die kan maken before. Dus voor skerkie, toch? Fos Egypte, dat ik pede maak me po. Dat je dat intelligentie, dat ik ben aan de blakama. Dat nou moest de blakama maken. Toch? Want amana je, amana een fabriek. Je ziet. Maar if een fabriek compagnia, daar man kon gaan. Dan want tu bri olo ja. Bakara de kador si, maar de kador si na kennis de maleer uit boeku. Ano van mystiek. Uno mystiek man. Die alles aan de man zet takina uit boeku. Dan de man bij bron bibliotheek dan met takio tandong. Dus if je geboren was nooit in een jonge Bijbel, toch je sabgado. Bewustwording, nou, was niet het moet alles maar leren sabatori, die zie. Daarom zijn we blij, Luco. Er is nog zoveel te vertellen. Dat ben ik breed dat u tak idee. Er moet nog veel meer gebeuren. We tak moro voor het tralies kon. Ja, moro san zei tak iets meer chaka visite. Want dan moro san def tak dus we gaan de volgende keer weer verder. Asa die asana zou opno en op interactie toch? Goed dat maar bel kon en zo daar isabi. Dat hoe zit kon dan was het was aan kon. Isabi eigenlijk dat is maar actie toch? Is met sorry met dat jong kan ik tegen die maar de actie dan je kon zitten sante kon. Maar het mooie hiervan is dat tijdens een Luca film dan kunnen ze comments zetten. Hè? Onderin dan kunnen ze, als mensen nog vragen hebben, schrijf onder de dan gaan we lezen. Ze naar de vragen, dat is maar Abi. Nou, we stellen literalisten, kunnen we dit weer oppakken. Mooi, ketikote kong, sandef do. Je hebt ons aan het zeggen, want tegen people zijn dan, dat is maar zij volg you, zij look you. Oké, look naar mensen, de sansami etaki. De sansami etaki na mi ervaring na familie bina somide. Ano sansam go lera score na mi ervaring. Sabi, sa mga tayo unutak umus libi in lobby. If you last in lobby, i klari. Libi buma kandra, a pasensi tekiteng, da sano ko bung. En jullie ungo mitus refi takuntori luko fatengo de sawadu luko den pikiwa deno sabi uno ko jompo herde dat ano eng. Na lobby na nga krachti na nga blessing na nga kosong to me winsuno. Odi, ya kulturo TV ang wala. Bless up.
Ja, dames en heren, dit was het weer Cultuur TV speciaal voor jou. Hier in Rotterdam, Zevenkamp. En u weet het, Japan Toristaki, u mag ook altijd bellen naar Cultuur TV. En dan, weet ik, actie. En ondernemers, alasma, je steun Cultuur TV. Ook jouw logo hier op Cultuur TV of je advertentie, dat kan. Voor een redelijk prijsje en zo Cultuur gro. Ja, mensen met baru valk sweet odi. Morgen 1 juli met wis alasma wan sweet mas passie. TKD en natuurlijk Cultuur de Natori 1 juli en een zomaar sani. Bribio Cultuur, geloof ook in jezelf, maar sabi de biggest mafunu. Aan de zomer, sweetie vadong, broeder vadong. Blijf alert en bondruka wang. Eenheid moest de, zo wang uka wini. En bewustwording moest de. Want not nego zonder bewustwording. Uno fetu schreef u, tamakandra bondru. 1 juli, de biggest ma voor feti. En uno moest fit die makandra voor onze kinderen, kleinkinderen. Dina moest nyang pinamoro. Asanda tukaba. Dus, me kolang programma. En dat programma oneng, we gaan pat en dat we logos op sa. Abon, brada samen met Juan Schwitodi. Suriname, Van vie, van star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama sranang. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. No hoor not loop, tambri binus revi. Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland.